Maar vertel me, waar voel je, kon je een beetje beter gedoen het en waar voel je dat je de game verloor? Kijk, all credit for United. Yesterday, man, het was zoals jullie gezien het, de game was on knife edge. Het kon enige kant toe gaan. Hulle het die bounce vandaag gekregen, maar hulle het hard gewerkt. Het was, denk ik, crowd zal samen zijn. Kan ik zeggen, een moerse wedstrijd geweest. Maar yes, well done aan United. Maar back to the drawing board voor ons. Okay, voor die spectators, ik denk allemaal kan bij happy geweest met hoe die game vol actie was. I mean, van die begin tot die einde, net allemaal wat net alles gee. Ongelukkig het jullie nog niet die win gekregen, niet goed beginnen in die liga. Back to the drawing board of course. Wat is volgende voor jullie? Zoals ik zei, ja, die game het goed begonnen. Op een high geëindigd. Die crowd hier van die kant af. Maar wel dan op United. Zoals ik zei, drawing board voor ons. We gaan weer naar die basics toe. Ik denk een pas hier of daar. Wat in die hand kon gekomen, dat was die win ons in vandaag. Zo is rugby en ik denk die mensen was zo gretig om een beetje goede rugby te zien. En ik denk ons heeft het gebracht vandaag. Oké, besering-wise is nou back to full fitness. Die skop voel ik was hij zoals hem gewoonlijk ken. Maar obviously was iets voor een lang tijd. En ons zien voor het om te zien bounce back en full 100% weer kan gaan. Ja, nee, definitief 1 of 2 keer wat ik gemist het. Wat niet lekker zit met my, maar als deel van rugby is nou mijn tweede game eerst redelijk terug. Ik moet nog minuten inzet. Ik ga terug drawing board toe. Ik ga mijn skoppies weer oefenen. Ik zal binnenkort weer alright wees. Oké, nee, dan is het recht. Beste skopper in die land, geef hem de tijd. Het is een besering wat hem gaat dit, maar hij zal terugkomen. Oké, kijkers, that's all the time that we do have for you on this lovely one. A wonderful rugby match full of thrill. As we all saw on the stage today, the game went 36-36, but at the end, Trasco United got the winning points and got the win. That's what we say. The NRU Premier League bringing you all the action. Brian Munango, we are reporting to you here. We are going home, or we are going to Cosmos from here. So, we'll see you there.